Welcome. This is the energy vibration lezen voor de Leo Sun Moon and Rising Sun. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. Some of you Leos need to connect in natures. Het is goed om even te gaan buiten gaan kijken en connect in nature, oké? Dus whatever the issue en de situatie is, het is tijd voor jou in nature te gaan connect. Deze week komt echt dwars, iemand dwars, stormy fields, mensen gaan direct, mensen gaat echt de BS uit snijden. Whatever the issue is, ik zie stormy field komt voor juli. Stormy field komt voor juli. Dus connect met nature and whatever the issue is. Diplomacy is a better way om issues en situaties op te lossen. Oké, diplomacy. Nou, we gaan even kijken. Ik zie dat sommige van jullie Leo's hebben samengewerkt met een andere Ram Leo of Stenbock, Ram Leo of boodschatter. En ik zie een deceptiveness waar jullie hebben heel veel geld van deze persoon genomen. En nu zien wij de waarheid hier over wat precies is gebeurd. Dus whatever the issue en de situatie is. Ik zie dat deze man heb jij in een situatie gebracht waar jullie twee hebben een Stenbock heel veel money heel veel geld opgelicht. Dus deze man kan een ram zijn. Samen met een jonge ram Leo of boodschatter heel veel geld opgelegd van een Stenbock. Ik zie dat dadelijk een onderzoek komt en die komt keihard tegen jou op, omdat die erachter gekomen wat jij hebt gedaan. En die gaat echt keihard op naar je te komen, omdat jij zelf realiseert niet alles wat is gespeeld. En in deze week kom je achter precies wat deze man heb je ingebracht. Oké? Ik zie sommige van jullie hebben een conflict en een issue met een weeskal en een viskreef of scorpion persoon. Deze situatie kan een issue en daar is geen, hoe zeg je dat nou? Daar is geen win voor deze persoon. Absoluut geen win. Ik zie dat deze persoon is nou onderzocht. Ik zie dat sommige van jullie, dat is in een relatie met de stiermaak of Stenbock. Ik zie keihard communicatie. Ik zie jullie twee zitten communiceren over wat geld dat je hebt gestolen van deze vrouw. Deze vrouw is een Stenbock vrouw. En jullie hebben samen geld van deze vrouw opgelegd. En nu komt het best wel bovenop. Sommigen kunnen issues met je sibling en misschien is je moeder en jullie moeten best wel communiceren wat beslissing maken jullie als ze blijven in de ziekenhuis, als je gaat in een dingenhuis of een zorgthuis of iets. Maar dat komt op in deze week. Dan hebben wij de energie van geheim. Geheim komt uit. De eind van een cycle met een situatie. Verdriet is hier over wat geld. Heel veel verdriet is hier over wat geld dat is verloren of gestolen. Maar ik zie er aan het eind van een cycle en verdriet is hier. Oké. Ik zie het tower moment. Volgens mij de tower moment was vorige week. En ik zie dat je weglopen van een family en een issue. Je maakt een beslissing om je family achter te laten. En je gaat even vooruit met je leven. Whatever the issue is in de situatie. Ik zie dat je besluit je family achter jou te verlaten. En je gaat vooruit in je leven. Dan daar is de energie van je vijand. Sommige van jullie komen achter dat je had een vijand. En dit was een viskreef of scorpionnetje. Oké, je hebt achtergekomen dat deze persoon was je vijand. En deze persoon, je zit deze persoon van een afstand te houden. Je houdt deze persoon van een afstand. Whatever the issue en de situatie is, je komt achter dat
deze young visgrave of scorpionetje hou je uit de afstand af. Dan hebben wij die energie van de 6 van staven. De energie van de 6 van staven is dat je laat de issue en de situatie achter. En ja, sommige van jullie, je krijgt break dat this situatie is over. Maar whatever the issue is, je draait je rug aan een oude man. Misschien jullie Leo's, is dat je draait je rug om een visgrave of scorpionetje. Ik zie dat sommige van jullie is geconnect met een oude ram en een oude... Deze twee zijn koppel. Een oude ram en een visgrave of scorpionetje. En ik zie nou een onderzoek wordt gedaan tegen u. Sommige van jullie, niet iedereen. Maar deze mensen zijn onder onderzoek omdat ze zien wat is precies gespeeld. Dat... deze twee mensen hebben jou gebruiken om geld te verdienen onder iemand anders naam. En dat komt best wel uit. Dus de geldpot is nou afgesloten vanwege dat er is een onderzoek om de wat precies is gebeurd. Nieuws komt over een kind of nieuws komt over een eind. Iets gaat plotseling uit je leven. Oké? Dus, dames en heren, het is best wel wat. Ik zie geheim over heel veel geld. Dat was genomen. En het heeft mee te maken met een ram, LEEUW of een boodschatten. Die moeten geld even teruggeven om de familie. Omdat hun iemand family informatie gebruikt om best wel geld bij te verdienen. Samen met sommige van jullie, niet van iedereen. Voor de rest van jullie, het is best wel een krachtige week. Eind van issue situatie in je leven. Er is issue met moeder en met jullie moeder en jezelf. Ik zie dat een issue wordt uitgezocht dat heeft mee te maken met een ramman. Dit is een grote issue. Ik zie dadelijk communicatie dat is gebeurd. Whatever de issue en situatie is, dames en heren, ik ga je wensen een fijne week. Namaste.